Waarop soldaten, welkom bij een nieuwe vlog. Ik sta bij de trein richting Zwolle sta ik te wachten. Ik ga uiteindelijk naar Groningen, Grun. Sporten met de volger voor de derde of vierde keer volgens mij. Nu op YouTube, in ieder geval 10 keer volgens mij in totaal. Ik heb er zin, ik ga naar de Big Gym. Ik heb altijd zin om naar nieuwe gyms te gaan, ik ben er nooit geweest. En, ik ga sowieso sporten met een vriend van mij die daar studeert. Die ken ik en die had me sowieso uitgenodigd om daar te sporten. En ik dacht, ja, dan vraag ik ook gelijk een volger mee die daar in de buurt woont en daar ook sport. Maar ik moet zeggen, ik heb zo'n gevoel, zo'n onderbuikgevoel dat hij niet doorgaat of zo, dat hij niet komt. Want ik heb heel vaak gesport met volgers en echt meer dan de helft van de keren gaat het niet door. En je moet begrijpen, ik heb ook niet alle tijd van de wereld. Dus als wij een datum afspreken, klinkt wel logisch, maar als je niet kan, zeg op tijd af. En dat gebeurt echt zo vaak niet, dat ik of niet te horen krijg of echt binnen 12 uur van tevoren krijg te horen. Ja, kan toch niet. Weet je wel, dat vind ik dat is ook niet chill. Weet je wel. Dat zou jou ook niet chill vinden, dus doe dat niet. En degene met wie ik al gesproken heb, gewoon datum gepland voor vandaag, rond 1 uur. Maar hij had gisteren niet gereageerd en vandaag had ik met geweld natuurlijk ook niet opgenomen, niet gereageerd. Dus mensen, doe ik weer, als ik weer een giveaway doe om te sporten met mij, kan je niet, is niet erg, geef dat gewoon op tijd aan. Het is wel zo netjes, want ik weet niet, ik heb zo goed dat ik daar ben, dat hij er gewoon niet is en dat hij te smoesen of in ieder geval veel te laat gaat zeggen dat ik niet kan. Want ja, ik ben toch onderweg. Dus dat mensen, als je met mij gaat sporten, we hebben een datum, ga, als je ook wil afzeggen, moet afzeggen, kan, maar doe het op tijd. Dat is wel zo netjes ook voor mij. Dus dat. Nu zo reizen en ik zie jullie daar denk ik. We zijn aangekomen bij de Big Gym met dit beest, Camille. Ik heb al vaak met hem gesport, maar nu even in zijn home, nou niet zijn hometown, maar waar hij studeert, Groningen. En wat ik net al zei, die volger is waarschijnlijk is er niet. Misschien dat iemand anders is, maar we zijn hier gewoon met z'n tweetjes. Dus we gaan er sowieso een toffe training van maken, misschien dat Camille nog iets kan leren, nieuwe oefening of zo gaan zien. Want dat gaan we goed, we gaan boven lichaam trainen, toch? Ja man, hoop ik. Nee, geen lek, heb je lek dicht gehad? Zeker. Ik heb hem gisteren overslaan. Wil iemand filmen of niet? Ik rust de camera even uit, als ik even schiet gezeik. Oké, mensen, we gaan scoopen. Het ritueel van oom Moedrol, neef Sam en oom Camille. Neem jij hem eerst of niet neem hem eerst? Ik neem wel eerst, man. Ja. Niet lekker de P2 watermelon. Let's go. Let's go. Is wel beter dan die vorige met Jim. Is wel beter dan die vorige met die andere. Is wel goed te doen. Lekker man. Ik schud dat in mijn mond. Shake dat in mijn mond man. Nee, moet je wel eens dat je onder je tong moet doen toch? Mm-hmm. En dan, om minder te proeven of juist meer te proeven? Ik had voor de volle smaak. Nee, doe maar. Leg maar gewoon mijn tong. Wat wil je? Kom maar. Yeah. Mm. Oh. Moekoe. Oh, ze hebben maar een tanden geplakt nog. Ik krijg die herinnering weer met die vlog met de hoedrace. Maar die watermelon. Maar die is wel het lekkerst, dus die vind ik het lekkerst. Jij vindt hem ook lekkerst toch, watermelon? Watermelon, ja, zeker. Zeker een aanrader. Wij gaan nu even gaan warming up doen. Ja, warming up. En wat voor warming up? Cardio of gewoon lightweight? Ik zeg cardio. Oké, gaan we cardio doen. We gaan lekker sporten af en toe. Misschien wat uitleggen, dat zie je zo wel. Oké, mensen, we zijn met de band bezig. Even warming up. Gewoon een grote combat oefening kan je gebruiken als warming up. Hetzelfde als deadlift bijvoorbeeld, als je geen zin hebt in normale cardio. En dit is hier, je voelt aan mijn ademhaling, is gelijk.
Gewoon het hele lichaam even bloed doorheen pompen. En dan gaan we zo bank drukken. Qua. Let's go. 60 kilo. 80. Oh, daar had ik net ook 80. Nog één keer. Oh, dan zullen we even kijken wie het snelst is of niet. Nog één keer. 5 keer heen, 5 keer terug. Op dit ding. Let's go. Stopwatch is bijna ready. 5 keer heen, 5 keer terug, 80 kilo. Even een wedstrijdje warming up. Zeg maar als je ready bent, dan klik ik. Ben je ready, man? Kom. Go! 1. 2. Wow, dat gaat tijd kosten. 3. 4. Nog eentje, even iets erover. Ja, zo. En terug. 13 seconden. 15. Gaat snel, hoor. Nog één keer of twee keer, volgens mij. Twee keer, één keer. Oh, stop. Wat is het? Wat is het? Stel scherp. Wat denk je dat het is? 21? Ja, 23. Ah. Stop. Ik weet het niet. Ah, deze kwam lekker. Win-win. Die ene heeft er al vertaal gedaan. Lekker man. Bench press. Even warm worden. Vandaag richting de 100, 110, 120. We doen ons best. Nee, ik zit nu op 110 drie keer, 120 één of twee keer. Ik moet zeggen, ik voel wel dat ik warm ben. Dus het zou misschien de PR-dag kunnen worden. Ik hoop het. Eerst even warm worden met 80, denk ik, 60, 80. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe you let the light shine through for you. Eerst PR'tje gezet, 4 keer 100. Ik ga voor PR'tje, ik denk 120 keer. 120 kilo, 2 keer. Dat is maar 1 keer gelukt. Maar het zit er wel in, ik voel wel dat er een PR in zit. Dus. Tweede poging. Kom op. Kom op. Let's go. We gaan T-bar rowen. Gaan we hier doen? Ja man, deze. Right. En hierin? Ja. Deze kan je dus wel goed klemmen. Bij anytime is het helemaal los. Het schiet altijd los. T-bar row, jongens. Lekker man. Jumping, oh ja, zo ja. Pull-up game is strong. Pull-up game is strong. Hekken hoor. Kijk, vanuit zijn lats, beide armen. Niet helemaal uitlokken. Perfect. Pak die hoogste.
Hoge? Ja, man. Even stabiliseren. Lekker, man. We zijn eigenlijk gewoon met de biceps, in ieder geval de armen. Als jij nou, in ieder geval grote oefeningen doet, compound, rug, borst, deadlift, is het handig om even op adem te komen met kuiten, armen, schouders. Het is een kleinere spiergroep. Dus dat hebben we net gedaan. Hier gaan we squatten. Dat is weer een grote oefening. En net hebben we ook gerood. Dat is ook een soort, ja, zo'n compound oefening. Dat is gewoon zwaar op je ademhaling, hoor je lichaam. Dat voel je ook. Dus nu even op adem komen met biceps. Dat is een tip van de Hercules. Ja, man, nu wel. Mijn pols blijven recht blijven. Ga je een onderarm doen? Ja. Dan moet je niet doen. Dan knijpen. Focus je minder op onderarmen en meer op biceps. Kijk van die bulten. Hallo Jumbo. Kijk, daar hebben we die bult. Biceps close-up. Ja, kom maar. 30 kilo. Schoon aan de haak. Ja. Right. We gaan even een supersetje doen. Biceps cable, triceps kickback ook met cable. En superset. Superset kan gewoon met push-pull, biceps, triceps, borst, rug. Dus dat is een goede superset. En dan gaat de hele arm gaan worden opgeblazen. Wat een goeie! Right. Hoeveel reps? 10 om 10. Kijk, goed onderin helemaal uitlokken, helemaal knijpen. Knijpen een balletje. Knijpen, jongens. Ellebogen horizontaal zit het. Rechte hoek. Iets meer dan weer terug. Dat is goed. Hier ook. En dan je armen er geen rust geven en dan op. Gelijk door naar de biceps. Zie je dat? Hammer curl. Yes. Bovenarm strak langs het lichaam houden, niet swingen. Let's go. Juist. Probeer hem bij je heup te eindigen. Dus niet per se hiervoor. Niet extreem verder achter, anders kippen we. Naast je heup te houden. Laat de eindigen hier zo. En door. Meteen door, jongen. Iets zwaar, man. Ik ben net aan. Snel. En die andere. Ik wil hem ook iets, zeg maar, supineren en naar buiten draaien. Ze eindigt hier zo weg. Mag, dat is eigenlijk handig als je dan met dumbbell doet. Dus. Juist. Gooi nog een leg erbij. Juist, kijk. Thank you.
gaan de laatste oefening doen van vandaag. Weer een compound oefening. Overhead press. Ik heb deze echt, ik weet niet hoe lang niet gedaan. Ik kon toen 60 kilo 5 keer, 6 keer, zeg maar, clean reps, zonder met je knieën te buigen, zonder momentum. Maar zoals je al hebt gezien, we hebben gesquat, we hebben gebankdrukt, we hebben geroad. Dus we zijn al eigenlijk kapot, dus er zit geen PR in, maar we gaan kijken of we gewoon lekker 50 kilo kunnen pressen. Misschien 60 een paar keer. Laat eens kijken, kijk, geweldig. Zie je, als je uitlokt, de hoofd naar voren duwen. Komt gewicht op het zwaartepunt, zeg maar, onder je, kan je makkelijker pressen. Dus goed je hoofd meewegen, glutes aanspannen. Eén voet kan je naar voren zetten. Hoeft niet, is wel meestal fijner onder een recht. Dus ook weer een compound, want je buik, alles pak je. Kilo, Camille. Hoeveel ga je? Ongeveer 6? 6 reps moet lukken. Ja, denk ik ook wel. Maar techniek is belangrijker. Let's go. 3. 3. 4. 5. Eentje. 5? 60 kilo voor glory. We jongens zijn klaar, even relax op dit bankje. Met Camille. Camille is trouwens student in Grun. Maar heb je nog tips voor studenten die ook gymlife een beetje willen combineren met studeren? Want dat is toch anders als jij bijvoorbeeld een fulltime baan hebt, weet je. Je hebt toch bepaalde tips, trucjes denk ik voor leeftijdsgenoten? Ja man, het is wel lastig om te combineren als je natuurlijk student bent. Ook met, als je een beetje serieus traint met voeding. Zeker, ja, het is gewoon lastig om dat goed voor elkaar te krijgen. Want als je een beetje progressie wil boeken, dan moet je op een gegeven moment ook echt goed op voeding gaan letten. Zeker, zeker. En je kookt zelf? He? Je zit echt studentenhuizen waar je zelf moet koken en zo, toch? Ja man, ik heb gelukkig woon ik samen met de huisgenoot samen. Een goede vriend van me die ook veel met mij traint. Ja, dus wij kunnen vaak samen koken. Ja, dat is vaak in studentenhuizen denk ik, hè, dat je samen soms kookt, samen gezamenlijk eten. Ja, gezamenlijk eten is ook zeker goedkoper als je meer eet. Ook studenten hebben toch niet vaak niet veel te besteden. Klopt, echt op budget. Ja man. Noem eens een doordeweekse maaltijd wat jij redelijk vaak eet. Nou ja, goed, kijk wat ik vaak eet. Ja, gewoon, ik eet ook vaak wel gezond, gewoon groenten, zoete aardappels, sowieso voor proteïne, kwark en kip, dat soort dingen probeer ik zoveel mogelijk te eten. Ja, inderdaad, kwark is sowieso een hele simpele, goedkope eiwitbron. Nog geen euro en je hebt gewoon 500 gram. Veel van magere kwark, toch? Magere kwark, ja, zeker. Ja. Niet altijd lekker, maar je bent er gewoon zelf aan. Ik denk ook wel eitjes, of niet? Gewoon eieren? Eieren ook, ja. Slimme keuze, denk ik. En gewoon kipfilet. Ik denk ook havermout. Havermout, ochtends vaak, ja. Zeker. Het is gewoon hele simpele trucjes, gezond eten. Het is lastig, want weet je hebt ook als student vaak borrels en dan komt er weer alcohol. Ja, zeker. Hier. Maar dat valt te combineren, toch? Het valt te combineren, alleen ik eet ook vaak genoeg pizza en allerlei andere dingen. Patat, even thuis bezorgd. Dus het is lastig om te combineren, maar het kan wel. Mm-hmm. En mijn tip is gewoon discipline. Als je er echt voor wil gaan, dan, zeker, dan kun je er zeker voor jezelf op letten. En dan is het gewoon goed in balans te houden. Ja. Je moet natuurlijk ook niet ten koste gaan van het leuke studentenleven. Daar moet je ook volop van genieten. Een beetje die balans houden. Want jij traint nu 3-4 keer per week? Ja, ik probeer wel 4 keer krachttraining te doen. Ja. En daarnaast voetbal ik ook. Dus in mijn geval, ik sport bijna elke dag. Ja. En ik verbrand gewoon heel veel. Dus ik kan natuurlijk ook veel eten. Zeker, dat scheelt weer. En we hebben nu al een student die ook echt op kamers is. Daar gaat het vooral om natuurlijk. Maar als je thuis wordt, is dat natuurlijk misschien wat anders. Maar wanneer je een college hebt, heb je ook bepaalde preps of bepaalde dingen die je echt eet? Dat neem je altijd mee naar de les of zo. Ik heb wel eens een tijdje gewoon van die protein bars besteld. Ja. En als ik dan vaak in de UB in de universiteitsbibliotheek zat studeren om even snel een snelle snack toch met eiwitten. Ja, met eiwitten inderdaad. Maar we hebben op zich op de
bij de Unie hebben we ook gewoon een goede kantine. Ja, dus daar kun je ook van alles kopen. Ook zeker gezonde dingen, niet alleen troep. Zeker, zeker. Dus tussendoor even in de kantine even snel daar eten wat je wil. Wat je ook vaak hoort en ziet, kijk, supplement is echt een supplementatie op je voeding, zeg maar. Dus als je voeding tekort komt, moet je ze dan een supplement nemen. En vaak wordt wel bij studenten fruit en groente redelijk ontweken, ook qua budget. Ja. Ik weet niet, heb jij dat wel eens nog redelijk je fruit en groente op orde hebt? Of heb je echt van die multivitamine? Dat kan, hè? Maar dan is het echt... Nee man, ik heb een tijdje eiwitshakes gebruikt, maar tegenwoordig probeer ik het gewoon vooral uit normaal eten te halen. Ja, maar je hebt bijvoorbeeld wel, heb je een fruitschaaltje bijvoorbeeld? Ik koop gewoon fruit, appels, mandarijnen, kiwis, bananen ook voor het trainen. Dus is vast wel redelijk betalen, of niet? Jawel, tegenwoordig, jawel. Toch? Ja, als je naar Albert Heijn of Lidl, is allemaal prima. Ja, er zijn wel wat voedingstips. Trainingstips zijn dat als je een goede maatje hebt. Ja, die trekt je gewoon uit je nest, die neemt je mee. Het is natuurlijk verleidelijk om als je laat thuis komt naar een borrel om volgende ochtend niet uit je bed te komen. Dan heb je altijd die groeimaat die even op je deur ramt van kom je nest uit, we gaan. En pre-workoutje helpt natuurlijk ook. Ja, even toch die V2 van Joel. Ja, maar ik denk dat het gewoon sowieso een goede combinatie is, sporten en studeren, weet je. Heb je hoop ja, niet? Zeker afleiding man, ja, afleiding. Zeker. Is gewoon, dus het is te doen, er zijn gewoon een paar simpele mountain tricks. En de gyms, vaak in steden waar als je op kamers bent, zijn wel redelijk betaalbaar, toch? Want dit is de big ja, gym. Ja man, ik betaal je nog geen 20 euro per maand, kan je echt onbeperkt trainen. Precies. Het is lange openingstijden, je hebt gewoon, gewoon flexibel, alles wat je wil. Flexibel. Budget. Dus jongens, als je student bent, op kamers bent, ja, geen excuses, het kan gewoon. Redelijk simpel, je kan daarnaast ook nog gewoon uitgaan, ja, wat drinken en zo. Hoeft echt niet te kosten te gaan, dus dat is allemaal die balans te combineren ook, jongens. Het is allemaal te combineren en als je hier bent, ga dan, mijn tip is, zo goed dat je gaat, maar ga dan niet te veel op je telefoon zitten. Zeker. En gewoon benut de tijd hier. Ja, als je schema's nodig hebt, moet je bij hem aankloppen. Hij weet alles over fitnessschema's. Ja? Ja, zeker. Als jij daar geen verstand van hebt, dan is het inderdaad, bespaar je heel veel tijd en kennis mee. Je hoeft het niet aan jezelf op te zoeken. Want het is heel belangrijk. Soms zie je mensen gewoon bijvoorbeeld 2-3 keer per week leg day doen. Dat is bijvoorbeeld, en niet goed als je dat achter elkaar doet, weet je wel. Of verkeerde spiergroepen trainen. Dus als je geen kennis hebt, ga even YouTube googlen. Of zoek hulp bij de sportschool zelf of bij een online coach. Bespaart jou heel veel tijd. Ja, zeker. Dat was het voor dit. Ben je zelf student? Heb je nog tips? Komt die ook hier even onder. En volg Camille op Instagram. Ik gooi hem even hieronder. En ik zie jullie bij de volgende vlog. Let's go! Oké, we zitten weer in de trein. Nu is het droog, maar het was fucking slecht weer. Dus ik ben helemaal nat, helemaal koud. Camille is weer naar college, die moest naar college, dat had je net gehoord. Trouwens, hele goede tips voor hem. Hij had ook nog over tataar volgens mij. Redelijk betaalbaar. Even wat eten, ik heb fucking honger. Dit haal ik meestal als ik onderweg ben bij de A2Go. Dat zijn gewoon stukjes kokos. Het zijn gewoon goede vetten. Als je het op hebt, heb je ongeveer 400 calorieën, dus dat vult lekker. Ja, ik ga nu gewoon, ik ben fucking moe. Ik heb iets te veel van die V2 genomen, dus mijn hoofd is een beetje heet. Nee, ik ga even rustig eten en ik zie jullie weer als ik thuis ben. Laat het. Wat op staat, ik ben weer thuis zoals je kan zien. En ik wil nog even 2 dingen kort zeggen voordat ik de vlog en de video ga afsluiten. En om te beginnen, Big Gym was ik zeer, zeer tevreden over. Jullie weten dat ik ook wel tevreden ben over Pure Power Gym Meppel. En limited edition waar ik soms opneem. Maar dat vind ik een soort van appels met peren. Nou, het is ook appels met peren vergelijken. Want dat zijn 2 verschillende soorten gyms. Pure Power Gym en Meppel en limited edition zijn echt oldschool gyms. Dat zie je bijvoorbeeld aan de apparatuur indeling. Maar ook de mensen die er komen. Vaak wat meer wedstrijdmensen die er komen bij oldschool gyms. En Big Gym is echt wel het schoolvoorbeeld van een new school gym. Maar ik geef wel echt een 9 uit of 10 wat betreft scoren. Daar ben ik zeer tevreden over. Maar bijvoorbeeld als je bij de warming-up kijkt, dan deden we dus die banden, ik weet niet hoe die banden heet, dat weet je wel, voor de warming-up heb je gezien. En dat was van een soort materiaal gemaakt, een soort kunststof, weet je wel, echt helemaal materiaal wat nooit kapot kan gaan, wat goed tegen de vloer kan, et cetera. Mooie kleurtje aangegeven. Maar ga je naar de Pure Power Gym Map naar die banden kijken, dat leken wel banden die misschien de week van tevoren nog van de boerderij afkwamen, van de tractor. En over oud ijzer natuurlijk. Dus dat is echt wel het verschil tussen een new school en een old school gym. Ik kan het niet met elkaar vergelijken, maar allebei zeer goed. Maar moet ik echt puur alleen naar alle new school gyms kijken waar ik ben geweest. En dat zijn er natuurlijk al 25 denk ik. Dan staat Big Gym echt bovenaan, nummer 1. Maar ik kan het dus niet vergelijken met Pure Power Gym en Meppel. Want dat zijn eigenlijk dan de old school gyms en die staan ook op nummer 1. En dan in die ranking zijn maar 2 soorten categorieën. Dus kortom, zeer tevreden over de Big Gym, maakt zijn naam echt waar, zeg maar, ook het hoge plafond, de inrichting, een soort DK-marktachtige inrichting, daar bedoel ik mee.
dekenmarkt, in ieder geval de nieuwe dekenmarkt in Nederland, staan al bekend dat ze de gangen heel wijd hebben. Dat je, ja, wijze van spreken met z'n vier naast elkaar kunt lopen. En in de gym ook. Kijk, die gym is al heel groot. Maar je kan ook alles op elkaar proppen. En dat deden ze niet. Het is echt een heel groot apparaat en best wel ver uit elkaar. Het geeft echt een grote, nog grotere indruk. Dus dat is wel goed. Twee dingetjes wat ik wil zeggen. Ik sluit deze vlog nu af. En dan zie je misschien een soort verschil met de vorige vlogvideo, denk ik. Dat was dus ook sporten met de volgen, maar dat was meer sporten met volgen in de vlog verwerkt. Dus dat was gewoon een vlog van 2 dagen. En daarnaast nog sporten met volgen erin gegooid. En dit is een vlogvideo waarbij het eigenlijk alleen sporten met volgen is en nog heel iets erbij. Dus laat even weten wat je dat fijne vindt. Wil je zeg maar sporten met volgen echt apart zien als een video? Of zeg je ja, sporten met volger kan ook wel in een vlog worden gestopt zoals bij de vorige video. Want daar zit ik nog een beetje over te twijfelen hoe ik dat zou kunnen aanpakken. Wel zou ik het gewoon in vlogstijl houden, maar ja, zeg maar, zou ik sporten met volgen dus apart doen? 1 video of mag ik het in vlogs verwerken? Wat vinden jullie daarvan? Laat het me weten. En hierbij sluit ik de video af en dan zie ik je graag bij de volgende video en bij de volgende vlog. Peace out!